Bewust of onbewust staan de sproeiers nog aan tijdens de opkomst van AZ onder de 17 en FC Utrecht onder de 17. We maken ons op voor het laatste officiële duel van de beide ploegen, de bekerfinale. En het zou toch wat zijn voor de academie van FC Utrecht. Eerder de winst voor onder de 14, op ditzelfde veld onder de 15. En wie weet wat onder de 17 gaat doen. Aymir Saleh verovert de bal en via Tijn en Bogende ontstaat een goede uitbraak. Saleh zoekt Den Bogende en vindt hem ook. Den Bogende met de poging, maar makkelijk op te rapen voor Kiani Zeggenliew, doelman van de thuisploeg. Het is AZ dat in de openingsfase kort positiespel probeert te spelen. Utrecht dat stoort. Noé Misumi naar Den Bogende. Moeilijke hoek, toch de poging. En Zeggenliew nu echt getest. Thuisploeg dan met een vrije trap. En via de paal en het lichaam van Justin Eversen wordt de openingstreffer voorkomen. Hier lijkt hij er te zijn. Via Matthijs Menu. Maar iets onreglementairs gezien. En dus gaat de goal niet door. Utrecht dan weer. En in de kluts belandt die bal voor de voeten van Den Bogende. Maar het is één iemand die er bijzonder goed op let. De naam is Elia Dijkstra. Linksback van de thuisploeg. Speler die zich laat gelden in deze finale. Lef Lensen is dit. Die gaat op avontuur. Oh, zet daar zijn teamgenoot 1-1. Justin Eversen met een keurige redding. Maar daar belandt die bal. Pardoes weer voor de voeten van Lef Jensen. En hij schiet na 23 minuten de 1-0 binnen. Utrecht dan met een reactie. Afstandsschot van Noé Misumi. Utrecht dat naarmate die eerste helft voordat het vooral moet hebben van mogelijkheden. Voorzet van Gunter. Den Bogende kan er niet echt bij. Ja, echte kansen zijn het in die fase niet meer te noemen. Gaan we naar het begin van de tweede helft. Bij dus die 1-0 stand. Utrecht dat eruit komt. Nissi Lombaye. Voorzet. Oh, wat een grabbelwerk van Zeggenliew. Bal lijkt goed te worden weggewerkt. Maar komt voor de voeten van Arko Sundqvist. Nogmaals Lombaye met de voorzet. En die bal wordt binnengewerkt door Aymir Saleh. Utrecht terug in de wedstrijd. Amper een minuut bezig in die tweede helft. En is toch keurig gedaan van Saleh. Komt voor zijn man. Met de knie volgens mij geraakt. En de stand is gelijk. AZ probeert dan razendsnel een nieuwe voorsprong te halen. Jasper Hartog op avontuur. Ja, zo komt die bal weer voor de voeten van Hartog. En met kunst en vliegwerk wordt die 2-1 voorkomen. Utrecht dan weer. AZ probeert te storen. Maar het is Utrecht dat in balbezit blijft op de helft van de Alkmaarders. Veel ruimte aan de rechterkant. Ja, daar gezien door Misumi. Oh, daar stapt Dijkstra toch even verkeerd. En dus is het raakgeschoten door de invaller Jalani Fonteni. Amper 7 minuten in de ploeg. En daar wordt het feest gevierd met familie en vrienden. Keurig diagonaal binnengeschoten. Past allemaal precies. En Utrecht na 52 minuten dus op een 1-2 voorsprong. Moet het niet overmoedig worden. Dom balverlies leiden zoals Misumi deed. Maar daar is nog altijd Eversen. Keurige redding. En daarmee de 2-2 voorkomen. Hoekschop Utrecht. Oh, die bal belandt zomaar voor de voeten van Aymir Saleh. Dit had de 1-3 kunnen en misschien wel moeten zijn. AZ in de slotfase van de wedstrijd doet er alles aan om die gelijkmaker te forceren. Scoort hem ook via Joël van den Ban. Maar is die 2-2 wel reglementair? Opzichtige duw in de rug van Torben Bos. Die komt in botsing met zijn doelman Justin Eversen. Laatstgenoemde die de bal dus niet kan wegperen. Dus een nogal discutabele gelijkmaker in Weidewormer. Absoluut slotfase van de wedstrijd. Daar is hij weer, Justin Eversen. Staat goed te keepen. En dan maken we ons op voor een verlenging. En in het, noem het, toetje van deze wedstrijd neemt AZ het initiatief. Lijkt net iets meer energie over te hebben. Brengt ook frisse krachten waar het voetballend gezien niet minder van wordt. Puntertje van Jasper Hartog. Ook een keurige redding van Justin Eversen. En dan de paal geraakt door de invaller Wassim Boujane. Hier gaat weer Boujane. Ja, die is nog fit. Hier ontstaat een behoorlijke overtalsituatie. En ja, neem maar van mij aan dat hier ergens de bal wordt binnengewerkt door Jasper Hartog. Moeilijk te zien. Zou fijn zijn als we de ogen van deze fanatieke AZ-supporter even konden lenen. Dan konden we die 3-2 namelijk iets beter laten zien. Afijn, Utrecht in de jacht op de 3-3 om er minimaal een penalty-serie uit te slepen. Laatste kans is hier in de maak. Een kopbal, maar die belandt op het dak van het doel van doelman Kiani Zeggenliew.
In de tweede helft van de verlenging nog een uitbraak van AZ. Redding van Justin Eversen. Maar de bal blijft liggen voor de voeten van Diesen van der Klauw. Wedstrijd beslist. FC Utrecht onder de 17 dat de complimenten krijgt. Maar de mannen van Ferdy Vierkouw die dus toch onderuit gaan. Tegen misschien wel de beste onder de 17 selectie op dit moment van het land. 4-2 in Weidewormer. Ja, ik denk dat we echt gestreden hebben. Flink wat kansen hebben gehad. En ja, zeker als ik denk dat we de eerste 10 minuten al de wedstrijd al naar onze hand kunnen zetten. Maar goed, dan geef je het toch nog uit de handen en dat is jammer. Hoe ik zelf heb kunnen spelen heb ik van genoten. Maar uiteindelijk als je kijkt hoe het is geëindigd, dan bouw je ervan. Ben je teleurgesteld. Een mooi moment. Ik scoor, ik ren eigenlijk naar het publiek waar mijn broers zaten. Dat is mooi. En daarna gelijk die 2-1. Hetzelfde eigenlijk. Mooi moment, alleen helaas niet goed beloond. Voor wat het waard is, Justin Eversen vandaag de man of the match van het Utrecht perspectief? Ja, heel veel. Ook de gebeten hond. Maar zeker dat hij het heel goed gedaan heeft. Geloof je me één ding? Ga je nog wel even die reddingen van jezelf terugkijken? Ja, dat sowieso. Word jij vannacht nog een keer balend in het zweet wakker van die 1-3 die je op je voet had? Ja, zeker. Ik ga er zeker over nadenken in de nacht. Dat is zonde, maar ja. Dat zeggen ze altijd, om een hele goede voetballer te worden, heb je ook pijnlijke momenten nodig, toch? Nou, laten we deze dan meenemen, maar hopelijk is het de laatste.